Welcome, welcome. WEEGSCHAAL. WEEGSCHAAL, this is year 2022. Ik moet best wel zeggen bedankt voor je steun en positive alignment of energy. WEEGSCHAAL, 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 WEEGSCHAAL. It is a good year, okay, and it is a year van rijkdom, okay. Onverwacht rijkdom. Oké. Het is een year van ga op zoek naar je eigen geluk, je eigen rijkdom. Oké. Sta even in je schoenen. Wacht niet op iemand anders. Sommige van jullie, vooral in je career, gaan voor jezelf gaan werken. Oké. Omdat dat gaat creëren financial stability in your world. And this is good. It is a positive year van u creëer een nieuwe manier om u financially stabiel te worden. Dus het is een situatie dat je gaat niet wacht op iemand. Je zit je eigen financial flow. Je zit te creëren voor jezelf. Voldaan macht van rijkdom voor jezelf in plaats van je wacht op een andere. This is een goed jaar voor creative situatie en dat komt op in augustus. As you have wat geschreven, it's to publish, it's on the markt te zetten augustus, oké. De maand van mei, april, mei, juni is goed. Dus april, mei en juni is goed. Je beste maand. De eerste 6 maanden van de jaar is goed. Maar februari is waar sommige van jullie je huwelijks worden gepleiten. Oké. Oké. Januari is je beste maand. De eerste 6 maanden van de jaar is goed. Maar de eerste half van de jaar is, weet je wel. En juli, augustus en september. Oké, maar december is goed. Dus januari. Februari. Als je bent getrouwd, is niet goed. Maart is goed. April, May, June, April, May en juni, fab. Nou, juli, nee, augustus is jaloezie, maar de jaloezie komt tot een eind, oké? En September. Problematic situatie. Dus niet vergeten, oké? Nou, we gaan even kijken. Januari is een goed maand, some sort of a new start, omdat je loopt weg van een groep van kennis. Je loopt weg van coworkers, vrienden, kennis. Deze mensen hebben pain. Die hebben je heleboel pijn gebracht, problemen gebracht. Dat je eindt op in some sort of problematic situatie. Dus ik zie dat jullie lopen weg en draaien je rug aan vrienden en kennis. Oké, je bent zoiets, ja, dit wil ik niet meer. Hier behind de kijken. Deze vriendschap. Deze werkgelegenheid. Dit is niet goed voor mij. Ik ga op zoek naar iets anders. So, januari is wanneer je denkt, oké, ik snap jullie. Ik ken dit, ik zie het, ik doe het voor mezelf. En dat is de soort van acceptatie dat je neemt op voor jezelf. En je loopt weg. Omdat je recognize dat deze vrienden en kennis
Geef je niet wat je bent op zoek, oké? En dat is goed. Dus je hebt zoiets is, je bent jezelf tegengekomen door problemen dat en andere vrienden, kennis dat je hebt je hart opgezet. Dat je denkt, oké, deze mensen hebben mijn rug en je recognize het is niet zo, oké? Verdriet is hier en ik zie een heleboel van jullie komen achter dat mijn huwelijk is echt beëindigd. En het is een situatie waar je ziet hier is dat je recognize dat mijn huwelijk, dat contract dat ik heb, ja, het is nou echt, er is niks meer om aan te werken. Mijn huwelijk is, this is it. Ik heb mijn karma verwerkt met deze persoon, is goed. Prima. Tower moment, bam, oké, is goed. Het is de energie van Mars. Dus dit kan ook contractual agreement op de workfloor. Oké, dus januari, je kunt gewoon recognize dat je coworkers zijn full of it. En je gaat op zoek. En je recognize, juni krijg je om te horen in je contracten. En ze gaat niet verder met je. Oké, prima, fijn. Ik ga op zoek naar iets anders, oké? Dus het kan dat je begint een nieuwe baan in januari, maar mensen creëren chaos voor jou. Februari, je krijgt om te horen, dit gaat niet lukken. En je bent, oké, fijn, prima. Je gaat op zoek naar iets anders, oké? En wanneer deze dingen gebeuren, je moet zoiets zeggen, ja, ik weet mijn waarde. Misschien jij ziet niet wat is mijn waarde, is goed, prima, toedeledokie. En je laat het los. Omdat in maart krijg je een nieuwe contract, oké? So dus, voor sommigen van jullie is je huwelijk, voor sommigen van jullie is gewoon een overeenkomst dat je hebt. Het werkt niet en je denkt, toedeledokie, ik vind het goed, oké? New contractual agreement en sommige van jullie, dat is in een relatie met een stiermaak of steenbok. Je gaat even recognize dat deze, je probeert hier aan te werken, maar deze relatie of deze huwelijk gaat niet lukken. Is zoals als je recognize dat deze persoon is niet geïnteresseerd in mij. Oké, prima, oké. Ik ken een huwelijk that is now over. Ik ken een relatie that is now over. It's a stiermaak of steenbok person and you recognize, okay. Ik snap het. Oké, dus dit is een jong stiermaak of steenbok. Dat sommige van jullie gaat even vertellen, hey, ja, ik wil hier niet meer aanwerken. De liefde is niet meer. Zullen wij gewoon gaan scheiden? En je gaat dat doen. En ik vind, het is een situatie waar je recognize deze huwelijk, deze connectie. Ja, ik heb geprobeerd daar aan te werken. Ik heb een situatie dat een jong stiermaak of steenbok 3 die is zoiets als, ja, ik wil niet meer verder. En ik zie dat je had gehoopt dat deze persoon wil met jou gaan trouwen. Of ik ga dat jullie trouwen voor een paar maanden of een paar jaar. En dan deze persoon is zoiets als, ja, ik wil niet hier verder. Dus voor sommige van jullie, oké, maar voor sommige van jullie is het goed. Je loopt weg en dan nieuwe liefde komt binnen. Dus dat is goed. Oké, mannen. Als je bent op zoek naar nieuwe liefde, de maand van april is goed. Maand van april, het is overkomen een situatie met een crave. Geen goed nieuws voor een crave man of creëer. Some sort of a drama in je leven en geen goede nieuws voor deze crave man. Mensen nou recognize wat deze crave man heeft gedaan. Je bent gelukkig overkomen deze crave man en je gaat vooruit in je leven. Het is zoiets als toedeledokie. Deze crave man heeft een problematische situatie voor jou gecreëerd. En je stapt weg van. Dus sommige van jullie kunnen stappen weg van een crave man en beginnen met een leerman. Oké?
En jullie zijn weegschaal, ja, dus is wees goed met een Leo. Jullie weegschaal kan met vuurmensen en je vindt liefde met een Leo. Dus ja, het is wat het is. Je denkt, oké, het werkt niet. En je denkt, oké, fijn. En daar je draait om. En er is een Leo man dat is daar open voor jou. So this is good voor jullie weegschaal. Oké. Dan in de maand van mei, een good month. Pas op in mei, je kunt zwanger raken. Oké. Dus dames, het is mei. Je kunt verhuizen naar een nieuwe huis. Maar mei, sommige van jullie kunnen bevallen. Maar mei, ik zie sommige van jullie worden zwanger. Het is goed. Mei is zo positief. Een heleboel van jullie kunnen een huis gaan kopen of verhuizen in mei. En this is good. Ik zie, zoals is positivity. Zoals is sommige van jullie gescheiden. Je gaat uit het huis of hij is uit het huis en je voelt je lekker. Je voelt jezelf terug, oké? Maar dames, je kunt zwanger raken. Oké? Het is een good year om dingen te publishen of als je hier iets en je wil het op de markt zetten. Ja, het wordt een succes, oké? Het is een ja. Het wordt een succes. Nou, een heleboel van jullie, nieuwe liefde komt binnen. En een vrouw die is op zoek naar nieuwe liefde, het komt binnen. Ik zie het komt binnen onder de energie van. En in mei, daar kan soms soort van huwelijk, sommige van jullie vrouwen kunnen gaan trouwen in mei. Oké, samenwonen, trouwen, nieuwe huis. Dat is goed. Maar mei is zeer positief. Met nieuwe huis, gaan trouwen, zwangerschappen. Prima. Bevallen, mei. Mooi. Oké, juni. Juni heb je mee te maken met waterman. Oké, dat is de energie van de ster. Maar het is de energie van de waterman. Waterman is de 11 huis. This is good. Succes. Nou, de ster is prachtig. Omdat de ster geeft je nieuwe start in geld. Oké, maar ook nieuwe start, some soort van nieuwe communicatie. Dus dit is zeer positief. Je wordt succesvol en met de succes breng je geld, maar ook some soort van nieuwe communicatie komt op voor jullie. Dus een heleboel van jullie zitten wachten voor deze nieuwe verandering in je leven. En het is nou binnengekomen. Dus dit is best wel positief. Dus en nogmaals, juni is en je eindigt de eerste 6 maanden op een zeer positieve note. En dit is zeer goed voor jullie als je gaat vooruit in je leven. En het is zo positief. Zeer positief alignment of energy. Dus de eerste 6 maanden zit goed uit, behalve van februari. Voor getrouwde mensen en contractual agreement. Dat is behindig. En dit is meer relatie. Huwelijks. Dat is soort of een situatie waar pluf. Nou, we gaan naar de volgende 3 maanden. Juli, augustus en september. Oh, ik vind het niet lekker voor jullie, maar het is wat het is. Daarom weten wij wat te wachten van tevoren. Nou, alright. In de maand van juli beoordeling. Maar deze beoordeling is goed. En de beoordeling is dat jullie komen achter je vijand. En je vijand is een young ram, Leo of boodschapper person. En you know, kom achter dat deze persoon was niet te vertrouwen. Dus deze persoon komt op, maar het is geen fijne persoon, zeg maar zo. Misschien is je kind dat zit je tegen te werken en dat soort van ding, een ramly of boodschap person. Maar voor meestal van jullie is je ex-man of een ex-kennis of vrienden
Dat is a scorpion of a crave. Oké, zit je tegen te werken. Het was iemand dat misschien je wil niks mee hebben. En deze person create chaos in your world. Maar een beoordeling en een tower moment komt voor deze person. Deze person heeft heel veel jaloezie tegen jou op. Oké, dus wees voorzichtig in juli. Augustus hebben wij mee te maken met het eind van de jaloezie. Dus in augustus, de eind van de jaloezie dat meestal van jullie hebt meegemaakt. En ik zie dat especially mensen tussen de leeftijd van 50 en 18 en 50. Je gaat best wel aan je relatie werken. En de derde persoon, je gaat gewoon weghalen uit je relatie. Dus, het is een situatie waar jullie gaat gewoon direct communiceren. Ik ga niet lukken. Dit is een tower moment. Dag. Weet je, het is een situatie waar daar was zoveel jaloezie around jou. Dat het is zoiets als, hey, opschieten. Dit heb ik niet nodig in mijn leven. Dus de jaloezie dat was around jou is zoiets als je bidt en je denkt. En je gaat even recognize dat je gaat jezelf afscheiden van mensen als je recognize dat die have dat soort van jaloezie, weet je. Want ik zie een kreef en een vis of such een haat tegen jou. Een viskreef. En je bent zo. Dus deze mensen worden verwijderd uit je leven. Oké. Dan we bekijken september. September is een goede maand. En september is waar je komt achter dat misschien dit is je partner, een ramli of boodschappenvrouw. Heb geld genomen, kinderbijslag genomen, maar had geen kinderen. En kunnen iemand kind gebruiken of je kind gebruiken of whatever this is. Maar de overheid komt echt en recognize wat deze person heeft gedaan. Dus het is zoiets als ik weet niet, als is je moeder of een ramli of boodschap person that have some sort of overheid subsidy of zo aangevraagd voor een kind. En het was niet zo, of subsidie overvragen van de overheid, het was niet zo. En de overheid heeft deze persoon vastgehouden om de geld terug te betalen, omdat de persoon heeft de waarheid niet verteld, oké? Of de persoon heeft de geld aan de volste benodigdheid. Dus het is iemand, dat is een ramli of boodschap, dat je zussen kent, vrienden kennis, en is zoiets als, je denkt, wow, oké. Weet je, dus je bent zoiets als, nou, oké. Oktober, als je een moeder of iemand eindigt in de ziekenhuis, die gaat beter voelen, oké. Dus ik zie sommige van jullie mannen, je moeder of zo, beëindigt in de ziekenhuis of, maar ik zie dat een oplossing komt, dus problemen, gezondheid, klachten, dat soort van dingen. Met familielid voor jullie mannen. Het gaat goed komen. Mannen dat hebben problematische situatie. Als je bent een dokter, advocaat of ook een professional person. Een resolutie komt voor jullie weegschaal mannen. Oké. Dan we bekijken de energy of November. November. Een heleboel van jullie beëindigt some sort of connection met either je vader of je man. Dus ik ken dat je scheiding is nou over en je beëindigt dus relatie. Je wordt uitbetaald en je denkt, oké, bedankt, TERUGKEER. En het is een situatie waar je denkt, ja, oké, mijn huwelijk is over, is fijn. Mijn relatie is over, is goed. Ik ben financieel stabiel, ik hoef geen relatie, ik ben goed zo. That sort of energy dat ik zie, sommige van jullie
have mee te maken. Sommigen van jullie weegschaal gaat even denken, nee. Nee, ik ben goed zo. Ik wil blijven hoe het is. Sommigen van jullie krijgen uitbetaling. Misschien je had weggelopen. En sommigen van jullie, je man, zit zorgen te maken omdat problematische situatie voor je man in de maand of november. Dus, en als je hebt geen man, is je vader of je broer is in some soort van problematische situatie gekomen. Dus wees voorzichtig. December is een goed maand. En december, ik waarschuw jullie, ga even de ouderwetse loterij gaan kopen. Dat is goed omdat Jupiter is in de maand van december. Nou, Jupiter in de maand van december brengt back geld. Okay? Jupiter is positive. Jupiter is over geluk en het heeft mee te maken met geld. Nou, weegschaal dat had in de verleden geld genomen of opgenomen of lening afgesloten, die gaan terug nu in de maand van december en ik zie dat je gaat het afbetalen. Dus ik ken dat je hebt een auto lease of zo en je wint heel veel geld of je bent erven veel geld of je project is zo goed, je betaalt al je schuld af. Dus dit is best wel goed. Jupiter brengt je een nieuw start. Sommige van jullie kunnen bevallen in de maand van december, oké? Dus als je bent zwanger geraakt mee, ja, december, oké? Ja, sommige van jullie dat, ja, van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja. 9 maanden. Dus, een goed jaar. De enige 3 maanden in juli, augustus en september, oké? Dat. Nou, we gaan even kijken je huizen. En je huizen, eerste huis is van de zelf. En je recognize iets over een ram. En je gaat behind some sort of vriendschap met een ram. Omdat je recognize, het is geen goede vrienden. Je wordt verdrietig en gespeeld door deze persoon. Je tweede huis, problematische situatie, omdat some soort of werkcontract is beëindigd, of je huwelijk is beëindigd, of je samenlevingscontract is beëindigd, tower moment, en dat affect je financial huis. Je tweede huis is de huis van je financial house, dames en heren, oké? Derde huis is nieuw contract. Als je bent op zoek naar werk, het is een yay. Oké, nieuwe contract komt op als je beëindigt een relatie, nieuwe liefde komt in je leven. Oké, zo nieuwe contract en nieuwe liefde. Dus iets dat je wil meemaken met een groep van mensen, je wil samen lid worden, ja. Oké. Als we bekijken de huis van family. Weegschaal dat is in een relatie met een crave. Dus relatie behind. Sommige van jullie weegschaal had gehoopt some soort of een nieuwe relatie. Het gaat niet lukken. Scheiden. Maar na deze scheiden komt iemand nieuw op je pad. Dus maak geen zorgen over de scheiden. Je hebt je karma verwerkt. Vijfde huis hebben wij in de vijfde huis jullie weegschaal mis een oude vrouw. Oké, ik heb een vriendin, maar die is ouder dan jou. En het is dat je recognize dat hey, deze persoon was best wel goed voor mij. Deze persoon was een goed persoon. En ik zie jaren heb je niks gehoord van de persoon, maar je denkt, Jezus,
Weet je, waarom had ik deze persoon zo behandeld of zo? En je gaat richting naar de personenhuis om even te gaan praten. En het gaat goed. Dus ga daarvoor, oké? Is een situatie waar is in de huis of de vriend en friend, de huis van vrienden. En het is zo, het is, je had, misschien had je ruzie, misschien had je iets gedaan en de vriendschap was uit en je gaat even gaan met de persoon praten. Je gaat even recognize the person said, hey, laat het is wat het is, weet je. Je bent een goed mens en dat soort dingen. Vrouwen of mensen, je wordt succesvol. De huis van werk en thuis is goed. Nieuwe start met de financiële situatie. Nieuwe start omdat je gaat communiceren. En door communiceren krijg je een heleboel financial steun. En dat is best wel goed. Dus dat is zeer, zeer positief. Oké, zeer positief. So, de huis van je everyday duties, dat sommige van jullie van het huis kan werken of kan voor jezelf werken, dat is best wel goed. De 7 house is de huis van korte contractual affair, one night stand, this is over. Het is zo, het is iemand dat je had een weet je zag voor een korte period wordt je grootste vijand. Deze persoon zit jij te zeggen. En je wordt deze persoon te pesten. Oké? Achter je vorige, dat soort of ding. 9. De 8 huizen. Some sort of a jealousy. 8 huizen is so it says korte contract, affairs, contract that is korte duren. A tower moment. It is now behind us. Mensen now recognize that it is tijd om a persoon of a situatie los te laten. En this is good. Okay, dus in je 10th house, 9th house, heel veel van jullie in 9th house hebben mee te maken met een Romley of boodschapper person. En door iets, je krijgt, het zoals als je stap mag van de persoon en je gaat even voor jezelf nadenken. Dus alles wat mee te doen met examen of zo is goed. Omdat het zoiets is, je krijgt je wijsheid. Je wordt geopend naar andere dingen. Je begint andere dingen te zien, snappen. Je voelt je goed. Het is, zoiets als alles is complete. En het is doordat je start, je gaat op zoek naar iets. Zoiets is, daar moet wel iets. Dit kan het niet zijn, oké? En als mensen komen op naar zijn 40 leeftijd, ze is altijd op zoek naar wat is de kern van de waarheid? Waarom zijn we hier, oké? 10 als je gaat richting de verzorging, alles te doen met verzorging, mensen, dat soort van dingen, daar krijg je je geluk, oké? Dus career, verandering en je gaat even vinden dat dat is waar je geluk is. En dat is goed. Groep van mensen, authoritarian, is zoiets als je gaat even bekijken. Zoiets als, ik weet het niet, maar kijk hier anders op. Ik weet niet waarom, maar het is zoiets als een moment waar je recognize iets met een groep van mensen dat je weet het niet. Het is zoiets als je gedachtebeeld,
Je denkbeeld, wat je had gedacht, je mening over groepen mensen wordt veranderd. You see it's on this. And you begin to recognize that. Je had een ogen opkijken naar iemand and then you recognize. Okay. New start met je financial situatie. Je geluk komt nou weer terug. It is so it says there was some sort of opslommering. And this is your 12th house. This is so it says karma is over. Je hebt je karma's betaald. It is over. En je gaat vooruit gaan. It's as if the Lord van karma komt binnen en zegt, weegschaal, je hebt door genoeg karma in je leven gedaan. En ik ga je een nieuwe toekomst geven. Dus this is goed. Dus je eindigt hier op een nieuw positieve situatie waar je creëert rijkdom voor jezelf en je creëert financial stability voor jezelf. Okay? Dus balance en vol macht van rijkdom. Zo gefeliciteerd. Dus 2022, het is alleen juli, augustus en september. Kijk daarnaar uit. Maar voor de rest, het is relatieproblemen. Het is recognize dat hij misschien sommige van jullie hadden. Weet je, one night stappen, appie hier, appie daar. En je wilt niet verder met iemand. Die wordt je grootste nachtmerrie. Dat soort dingen. Ik wens jullie een fijne jaar. Namaste.